Goedendag iedereen te Waterzanden. Dat ligt hier op mijn fietsroute vanuit Walzoorden. Dus ik ben vertrokken dus via Walzoorden. Hier ziet dus ook iemand. Richting van Terneuzen op via Perkpolder. Dus hier is het al locatie feitelijk, Perkpolderzone. En ook de mogelijkheid aan de linkerkant. Dus ook nog even interessant hier een update. Ja, hier is het bijzonder stil, rustig, het is in de volle natuur. En daar zie je inderdaad de bouw van die appartementen en woningen. Ja, de linkerroute is hier blijkbaar voor de wagens. Er staat niet zaad uit. Waarschijnlijk voor beide. Hier staat de wind even centraal. Ja, wat het fietsen betreft en de wandelingen zit hier ook wel bijzonder goed. Natuurlijk kan je ook fietsen langs direct de zeedijk. Hè. Dus als je van Walzoorden komt en zo verder via Perkpolder dus hier naar Terneuzen. Het is wel hier even Bergluin. Maar goed bereikbaar. En dan kom je terug hier aan de rechterkant op die woningen, appartementen. Ja, dat is ook wel een klassieke fietsroute hier. In het weekend komen veel wielertoeristen uit Vlaanderen. Dus de route doen Kapellebrug, Hulst, zone Walzoorden en dan zo verder naar Terneuzen. Ik stel natuurlijk wel de vraag waar dat ze zullen een bushalte zetten als er een komt. Toch wel, dat wordt hier toch ook wel steeds groter. Dan ook daar heb je het verhuur van fietsen en meer elektrische fietsen en zo verder. En dan de zone hier van Hulst aan Zee, waar goed. Je ziet ook wel duidelijk als je dus van Hulst komt hier aan de locaties van de zeedijk, heb je ook wel veranderingen. En het zou ook wel belangrijk zijn dat er openbaar vervoer komt. Dat is wel een feit. Ook hier aan Hulst aan Zee. Denk aan de mensen die enkel de bus kunnen gebruiken. Dus via het OV moeten toch wel 3 kilometer te voet stappen uit Kloosterzande. Iets meer, dus daar waar de bushalte stopt.
om tot hier te komen. Zo, hier nog een zicht op Baargoed. Maar hier heb je die verhuringsdienstpubliciteit. Als ook fatbikes. Dus hier de website en dan ook de mogelijkheid de zone hier te doen met die verhuuraanbod. Maar bon, daarom is het wel belangrijk natuurlijk dat je eventueel tot dit punt kan komen met openbare vervoer. En vervolgens ja, ben je hier aan Hulst aan Zee en kan je dus ook eventueel genieten van die verhuurdienst. Ik heb ook getoond op mijn recente video's het volk die komt met de trein in Vlaanderen aan de kust, ook in Antwerpen. Daar zie je toch ook wel dat het openbaar vervoer gebruikt wordt. En dat is natuurlijk een meerwaarde als men hier dan bijvoorbeeld ook toch tenminste een busverbinding heeft. En dan ook aansluitend voor de toekomst het treinstation Gent-Terneuzen, met de mogelijkheid van Terneuzen, een verbinding tot deze punten hier. Ja, dit volledige Zeeuws-Vlaanderen, dan via de bus en eventueel flextaxi ook. Maar natuurlijk ook wel het gebruik van de elektrische step is ook wel belangrijk. Ik zeg opnieuw voor korte afstanden, zoals in Vlaanderen, is het toch ook wel bijzonder nuttig. Goedemorgen. Dus ja, er zijn veel mogelijkheden hier aan het water. Allee, zoals dat project daar al die gestart is, maar opnieuw, ik blijf erop aandringen, er is dringend openbaar vervoer nodig van punt A tot punt B die betaalbaar is. Ik zeg, je kan ook niet alle dagen een taxi nemen, dat kost toch wel een stuk duurder dan de klassieke bus, ja, of eventueel de treinverbinding. Zo, en dan ook ja, de route, zoals ik daarnet vertelde, voor wielertoeristen. Toeristen vooral in het weekend komen uit Vlaanderen en doen de volledige route. En dan eventueel een pauze hier. Zo, ik ga nu terug. Mijn verbindingspunt hier is feitelijk ja, dichtbij natuurlijk Walshoorn of Kloosterzande. Hier is er ook een mooie foto. Dat is ook wel leuk om te zien hier in open lucht. Waterzanden, komt thuis aan het water. Ja, dat is wel waar, de rust, het water. Zo nog wat sfeerbeelden op mijn retourweg. Zo, de absolute stilte.
is echt een locatie voor natuurliefhebbers. Hè. Dat is natuurlijk wel de Westerschelde hier, maar bon, je hebt wel de rust en het mooie landschap. Hè. Zo, en om te eindigen, ja, een bushalte Waterzanden bijvoorbeeld, benaming, zou dus bijzonder nuttig zijn. Niet alleen maar voor de woonwijk, maar ook voor de mensen dus die naar Hulst aan Zee willen gaan, dus een dag uit. Of gewoon hier even komen wandelen. Nee, maar ik zeg opnieuw, de afstand tussen het huidige busstation in Kloosterzande tot hier is 3 kilometer. Tot 3,5 kilometer is wel opnieuw te ver.